Ja, mijn vader was toch wel een markant man. Hè, die bekend stond met zijn lange haren en zijn aparte uitspraken natuurlijk. Echt een kroegbaas. Je bent in je café Spaltenberg in Terwestval. En de kastlijn is Jolke Nijhuis. Die staat hier achter de paard. Lekker, lekker, lekker. Ja, als vader was hij was hij eigenlijk wat anders hoor. Ja, als vader was hij heel goed voor ons, hij stond altijd voor ons klaar. Je hoefde maar wat te vragen of hij kwam opdagen. Ik ben ook hier een zondag en ik word 100 en Jon ben ik hier. Maar ik heb er naar rekening. Ja, zeker, zeker, zeker. Het liep heel anders. En eerlijk gezegd, dat hadden wij ook nooit verwacht. Want hij zei tegen ons ook altijd van... je moest nog lang wachten op de erfenis, want ik word wel 100. Nou ja, en uiteindelijk ga je er dus ook van uit dat dat zo is. Want hij was nog elke dag in het spier. Slepen met kratten bier, hij deed alles nog. Er was nooit wat aan de hand. En dan zo in één keer, ja, dan is dat wel even een hele grote schrik, ja. Jolke Nijhuis, kroegbaas van de Spaltenbergen in Terwispel, is op 74-jarige leeftijd verstorven. Nee, we hebben nooit met Jolke erover gehad wat als, of weet ik het wat, nee. Nee, nooit over gesproken. Nee. Ik had eigenlijk wel gelijk het idee van, het café moet open. Maar Marcel die zei gelijk van, het is einde tijdperk, nee, klaar, het is klaar. Maar ja, toen ging Marcel hier opruimen. En toen kwam eigenlijk steeds bij hem meer het idee van, het is ook wel heel erg zonde. Dus toen kwam Marcel op een gegeven moment bij mij van, we kunnen er ook wat van maken. We kunnen erbij gaan wonen, meer woonruimte. Dus toen moest ik weer helemaal omdraaien. Ik ben niet, dat ik zeg, een kroegeigenaar, maar ik zei, ja, we moeten toch de sprong maar wagen. Dus, ja, wat is dat overwerk, hè? Ik zit in een hoveniersvak, dus tuinaanleg, dus dat is het enige wat ik altijd doe. Dus. Ja, en dan werk je stikken ergens oors, toch? Ja, ik werk in de thuiszorg op dit moment nog steeds. Ja. Ja, dan wordt het totaal wat wat anders. anders. Ja. En wat heel wat anders. Ja. Hey! Lekker, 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 lekker. Hey! Hey! 1 maart gaan we sowieso over. En dan gaan we hier wonen. Dus het idee is wel diezelfde maand open. Ja. En wat voor café wordt het dan? Want je giet het toch in de sfeer van Jolke, dat je hem Nee, je probeert er wel een beetje andere draai eraan te geven. Hè. Dan wil je een terras voormaken en dat soort dingen allemaal wat. Maar ja, wij zijn Jolke natuurlijk Er wil niet. een beetje En dus leven in. wij moeten zelf onze draai eraan geven. En ik denk wel dat bekende klanten die hier altijd kwamen, vaste klanten, die zullen wel weer terugkomen. En je kunt Jolke toch niet vervangen, dus het wordt nooit weer hetzelfde. En Nee. dat gebeurt niet. Nee, dat zie ik ook niet gebeuren. Eén beslokje, één beslokje. Oeh, lekker, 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 lekker. Hij is hier nog aanwezig. Ja. Ik zal het even laten zien. Zie, dit is zijn as. Oh ja? Ja, die hebben we hier nog staan. Hè, met als idee, dan kan hij nu meekijken met wat er hier allemaal gebeurt. Hè, wij hebben het er eigenlijk ook nooit over gehad wat er mee moest gebeuren of hoe hij dat wou. Maar het idee is van eerst laten staan en als wij hier wonen, dan zien we wel even weer. Als de tuin klaar is, dat hij toch nog in de tuin dat hij aanwezig blijft. Want hij hoort hier. Mist hij nog? Ja, nog steeds. Elke dag. Ja. Ja, dat gemis zal altijd blijven. Ja. Het is nog steeds heel vreemd. Soms heb ik nog steeds het idee... Oh, hij komt eraan. Hij komt door die deur lopen. Ja. Ja, dat zal wel even blijven. Zo is het leven.